Ik ben bang voor een nieuwe dag. Zit als tot op mijn verzag. Ik weet dat hij op me wacht, want de waarheid is hard, maar de avond is zacht. Ik ben hier om Roxolana te ontmoeten en zij is artiest uit Oekraïne. I think every Ukrainian has someone in their families or their friends who died because of war. Froukje wil Roxolana heel graag ontmoeten in haar woonplaats Kiev. Hi, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Roxolana had een vergelijkbare muziekcarrière als Froukje, totdat haar land werd binnengevallen door het Russische leger. Op het moment van de opnames is het te gevaarlijk in Kiev. Daarom wijken we uit naar de Poolse grens. En ik ben eigenlijk heel erg nieuwsgierig of geïntrigeerd door het feit dat zij eigenlijk een soort vergelijkbaar leven heeft. Alleen het grote verschil is dat zij in een land leeft waar oorlog is en ik in Amsterdam. Froukje en Roxolana gaan vandaag in Polen aan de grens met Oekraïne samen de studio in. Froukje heeft Roxolana uitgenodigd om op 5 mei mee te gaan met haar tour langs de Bevrijdingsfestivals. Vandaag gaan ze kijken wat ze daar samen kunnen doen. Ik vind het superleuk dat we gaan optreden. Ik vind haar ook echt goed. Dus ja, ik denk dat het heel mooi is dat het zo samenkomt. Ik kan het leven niet herkansen, vanavond moet ik dansen, vanavond moet ik dansen. Oh, the last sentence means you can't. You don't have a second chance on life, so tonight I want to dance. Love it. Thank you. Love it. And I think in one moment, Ukrainians, they were exhausted by going through this pain every day. It's unreal. It's impossible to do that. You just can't, you don't have that amount of tears. You don't have it. Very hard to go through this pain every day. Can you imagine every day through this whole year, someone lost her mother, a father, or grandmother, or kid, every day. So, yeah, crazy. Ik weet niet wat ik moet zeggen, ik weet niet wat ik moet doen. Het enige dat ik weet, we gaan niet meer terug naar toen. Onbezonnen, dagen in de zon, eindeloze nachten, pijnloze gedachten. Roxolana treedt sinds het begin van de oorlog veel op voor de Oekraïense troepen en geeft in schuilkelders benefietconcerten. Tijdens het opbouwen van een concert wordt het team van Roxolana geraakt door een bombardement. Is the right like here is the place where we perform. Yeah, it's crazy. Me and my team, we went to hotel, and the technical team, they went straight to the place. And one Zhenya, he jumped like to the right side, and there the third rocket hit it there, and he got injured, and he couldn't survive after that. Our driver, he called us, and he's like, they hit at us, and I'm so sorry. It's okay. I'm also so sad. Every time I tell this story, and she's like, is everyone alive? And he's like, I don't know. And she's like, everything alive? She's like, I don't know, because Jane is lying on the street. I'm so sorry. It's okay. It's okay. And after that, we just decided that we need to do something, and we decided that
our team, the Oksana and Andrew, they were musicians. They went there to find other guys because we didn't know where is everyone. And also we decided that me and Mariana were gonna be on the phones, checking the hospitals and where they're gonna let them go and stuff. But after also I think 30 minutes, they found him, and it was definitely him. What's the key of your song? Do you know it? It's not. En dan, midden in de studiosessie, gaat er een alarm af op Roxolana's telefoon. We have this app, A-Rate, and I turned off the song because it's horrible. But it shows that now we have an A-Rate in Kiev. See, this is Kiev. Yeah. Yeah, it means that maybe there is artillery working here, but every Ukrainian has this app. And usually it does the sound like this. I will show you because I turn it off. So usually it's like this. And you have it on your phone and it's very wild. Mm-hmm. It's common thing, I mean, because it happens like all the time. Mm-hmm. It can be like every day, 3 times, or it can be once a week. It depends on where you are. Na het luchtalarm bellen we met vriendinnen in Oekraïne. We are calling my friend Oля. She's now in Kiev, actually. And we'll see what she's doing, because there was an air raid, and I feel like she didn't go to the bomb shelter. Bonjour. Bonjour. Hi, this is Froukje. Da. Hello. Hi. Did you go to the bomb shelter? I was at the parking. Okay. It was the nearest safe location. Well, it feels like no one went to the bomb shelter, I think so. Some people were at the parking with me, but yeah, almost no one went there, it's true. А що, у вас світло є? Сьогодні було десь 7-8 тривог, ну, починаючи там з ночі. Ого. Що ти робила? Ти спускалась кудись? Чесно, ні. Окей. Ook bellen we met Roxolana's neef, die vlakbij het front is. Привіт! О, а розкажи, що там, як напрямок той східний? Дуже поганий східний напрямок. Да? До речі, самі гірші зараз. Я бачив, що багато мертвих русських. Дуже багато лежать, там навіть смердить, якщо по трасі їхати. А як ти себе почуваєш? Я дуже злий і недобрий. Злий і недобрий. Розумієш, в мене взагалі було в житті все дуже кльово. Я знімав кіно, я собі служив. В мене взагалі було все ідеально, розумієш? Поки не присунулася та московська голота, розумієш? І вони мене все перестрали. Я дуже злий і недобрий зараз. Oké. Ja, er moet iets in hun veranderd zijn wat ze dat vol kan laten houden. Dan denk ik, ach, die arme jongens. Ja, dan denk ik dus aan de mannen in mijn leven en hoe lief zij zijn en hoe gevoelig. En what are the chords? I love it. Love it, yeah. I think sometimes all of the people, we didn't actually live our lives. We were just running and trying to chase something and trying to be someone. And I think we were losing the main things of life. And being human is a huge thing for me, and I think this year changed us a lot, and we realized that being human is our main profession. Just not to be, closed in your box and thinking about what you want to achieve,
But to open your box and to see that there are people close to you, there are people that in need, there are people that need your help, there are people that you can really help. And I think this is the main thing that changed in me through this year. Ik wil dansen, ik had de hele dinsdagavond niets om handen. En een tijdje terug lag ik nog te janken. Ik verander, met de klok mee weer alleen en meteen gooi ik met mijn kansen. Make us feel that you don't forget about us. And this is the main thing. That you are with us. That you we can have your hand in any moment. And even if we don't ask for help, we really want to know that if something happens, we have someone, you know, on our back. Omslaat omdat iedereen die met je danst toch wel weer vergeet. En ik kan het doen met mijn talen en mijn zweet. Ik loop blinken in mijn woede, niemand weet hoe ik heet. Maar ze vinden mij compleet. Het vertelt me over onze vrijheid, dat die vrijheid echt heel fijn is, denk ik. En dat we daar ons niet schuldig over hoeven te voelen, want vrijheid zou de norm moeten zijn. Dus, maar dat ik daar heel dankbaar voor ben, denk ik. En ik hoop dat het voor altijd zo blijft. Ik moet huilen om te schrijven, verschuilen om te blijven. Vanavond moet ik dansen, vanavond moet ik dansen. Vanavond moet ik dansen, vanavond moet ik dansen. I like it. Yeah, I love it. Love it, love it. I love it.